Hoi, ik ben Bastiaan. En ik ben Ellie. En welkom. In ons drugslab. Ben ik druk. Mijn hele beeld trilt. Het is wel druk in mijn hoofd. You know the fucking concept. En in dit lab proberen we dus verschillende soorten drugs uit om te kijken wat voor effect het heeft op ons lichaam. Ja, en ben jij nou vet nieuwsgierig naar een bepaalde soort drug? Laat dan een berichtje achter in de comments. En wie weet proberen wij het dan voor jij. En Origitrol. Hoe? Origitrol was heel erg benieuwd naar Ritalin. Ja. Nou, dit is de methylfenidaat, ook wel bekend onder de merknaam Ritalin. Het is een klein rond pilletje en er staat een 10 op en dat geeft aan hoeveel milligram er in de pil zit. Ja, en methylfenidaat is nauw verwant aan amfetamine zoals speed. Alleen de effecten zijn minder heftig en minder sterk. En ook de werkingsduur is een stuk korter. Ritalin wordt vaak voorgeschreven voor mensen met ADHD en narcolepsie. Narcolepsie is een slaapziekte. En ADHD, daar weet jij alles vanaf. Ja, dat heb ik namelijk. En ik slik ook Ritalin, niet elke dag, maar wel op momenten dat ik moet concentreren. Ik ben gewoon heel druk in mijn hoofd altijd. Nou zijn er ook studenten die geen ADHD hebben, maar die wel Ritalin gebruiken om te studeren. Hoe werkt het voor hun dan? Sommigen die worden er ook wel rustig van, maar je hebt ook mensen die worden er ook heel druk van. Ja. Dat echt, ja, dat amfetamine gevoel, dat je echt gewoon heel druk wordt, er zin hebt om te praten, zin hebt om leuke dingen te doen. Ritalin zorgt dus ook voor stemmingswisselingen. Dus de ene keer ben je heel erg blij en de andere keer kan je heel geïrriteerd raken. Dus er zijn best wel veel bijwerkingen. Ja, klopt. Ritalin staat op lijst 1 van de opiumwet. Dat betekent dat productie, handel en bezit strafbaar zijn. Maar jij krijgt het voorgeschreven, want het valt ook onder de geneesmiddelenwet. Ja, en dan is het dus wel legaal. In de hersenen zorgt Ritalin voor een verhoogde afgifte van de dopamine en de noradrenaline. Het stimuleert bepaalde delen in je centrale zenuwstelsel en verhoogt je concentratie, planning, maar ook je impulscontrole. Krijg jij nou Ritalin voorgeschreven, hou je dan altijd aan de voorgeschreven dosering. Wij gaan dit keer voor 30 milligram. Dat is een hoge dosering, zodat we jou de effecten kunnen laten zien bij iemand die geen ADHD heeft. Ik ga de Ritalin nemen, want als jij het doet, ja, word je er heel rustig van. Ja. Ook interessant. Maar vandaag willen we weten wat dit doet bij recreatief gebruik. Hartslag en temperatuurmeter zit om. Yes. Ja, we nemen er 3. 3. Alsjeblieft. Nou, het duurt ongeveer een half uur voordat het inwerkt. Ja, je kan het slikken of snuiven, maar snuiven wordt heel erg afgeraden omdat er stoffen in Ritalin zitten die niet of nauwelijks worden opgenomen in het neusslijmvlies. En je kan je neusslijmvlies beschadigen. Dus wij gaan ze gewoon slikken. Ja. Ja? Ben je er klaar voor? Ja. Oké. Die zitten erin. Oh, ik ben zo benieuwd. Dus laten we maar even wachten. Ben druk. Hoppa. Hey jongens. Nou, we zijn een half uur verder. Nou, kijk maar. Je bent echt fucking druk. Het is niet normaal. Ik heb zin in. Hoe voel je je? Lekker. Ja? Ja, maar wel inderdaad druk. Oh, je hebt vetkoude handen. Vetkoude handen. Maar dat gebeurt. Als je Ritalin gebruikt, worden je vingertoppen en je tenen die worden heel koud. Want hier ben je heel warm. Ja, Oh, ik voel ook hier, ik voel me van binnen, voel ik me warm. Veel geluksgevoeltjes. Ja? En dat borrelt hier een beetje. Ik had echt heel weinig geslapen en nu heb ik echt het gevoel alsof ik 12 uur lang geslapen heb. Je hartslag is ook echt hoog. Ik voel mijn hart dus wel sneller kloppen. Ja? Ja, ik voel wel dat ik onrustig ben. 10e graadje omhoog met mijn temperatuur, hè? Maar dan zie je eigenlijk bij jou dat het nu echt een opwekkend middel is. Zeker, ik voel me heel gefocust. Ik heb ook zin om iets te doen. Ik heb ook dorst. Ik heb echt een onwijze drang om te praten ook. Dus jij denkt dat je heel goed kan focussen? Ja. Oké. Ja, ik kan me wel echt focussen, maar mijn hand tril. Ik vond het ook echt een beetje zin. Ik vond het spannend. Ja, ik kreeg echt een soort prestatiedruk. Ik dacht echt, ze moeten allemaal zien dat ik vet goed ben. Nou, dit was makkelijk, want je hoeft op één ding te focussen. Maar wat
als je je op 2 dingen gaat focussen. Jij gaat een kaart uitbouwen, ik ga een verhaaltje voorlezen en dan vraag ik een paar vragen over het verhaal Ja. en die moet jij beantwoorden. Ja. Ja? Ja. Er was dus een dwerg die vond dat er voor hem en zijn prinsessen niets op tv was. Op een dag vroeg hij aan zijn toverspiegel, spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de machtigste in televisieland? De spiegel antwoordde, zo machtig als de mol is er geen. Pony, Wacht eventjes. wat is er? Dat is lastig. Mijn hele beeld trilt. Wacht eventjes. Ik heb het hele begin niet gevolgd. Weet je niet, waar reed hij op? Weet ik niet. Ging echt helemaal nergens Nou, naar. wil je de vragen? Ja. Wie was volgens de spiegel de machtigste in televisieland? De mol. Ja, goed zo. Dat weet ik wel. Met wie ging de dwerg ten strijde om... Met zijn paard? Nee, Oh. ik was ook nog eens klaar. Oh, oké. Niet kijken, je zit te kijken. Sorry. Ja, je kan het wel wegdoen. Dit ging niet zo goed, hè? Nee, maar dat komt. Mijn handen trillen onwijs, dus ik kan die kaarten helemaal niet neerzetten. Ik probeerde wel op te focussen, maar zodra ik hier weer mee was... Ja, ik kom in een soort tunnelvisie. Maar als je dan leest, ik hoor alleen maar flardes. En dan denk ik, oh, even opletten, maar dan kan ik niet met die kaarten verder. Ja, dus je kan je eigenlijk gewoon maar op 1 ding focussen als je Ja. er erin hebt. Het is, Ik krijg wel warme okseltjes. Ja? ja, dat klopt, want van Ritalin ga je heel erg transpireren. Ja. Dus het kan zijn dat het nog erger wordt straks. Ja, je ziet nog geen vlekken, maar ik voel Nee. gewoon warmte in mijn Ja? lichaam. Ja. Zou je altijd zo willen voelen? Oh ja? Ja? Nou, het is wel druk in mijn hoofd. Ik voel me dus wel door dit spul wel zelfverzekerder. Ik doe gewoon wat in me opkomt en ik denk niet, zou dat wel leuk zijn of wel goed zijn. Dat is wel leuk. Ik merk dat jij alle prikkels vind je leuk. En bij mij is het zo, alle prikkels vind ik niet leuk. Want als ik in een grote zaal ben met allemaal mensen, dan word ik echt chagrijnig van. Dat vind ik echt heel vervelend. Omdat ik helemaal in mezelf zit. Als ik muziek hoor bijvoorbeeld, heb ik ook zoiets van, muziek moet uit, weet je wel. Omdat het te veel komt. Ja. Terwijl ik kan het dus juist weer hebben zonder Ritalin. Terwijl nu heb ik juist meer dat ik denk, het interesseert me allemaal niet. Uit onderzoek is gebleken dat 2 tot 4% van de Amerikaanse scholieren wel eens oneigenlijk Ritalin gebruikt hebben om hun studieresultaten te verbeteren. Wat ook blijkt is dat jongeren die Ritalin wel gebruikt hebben, oneigenlijk, dat ze later weer makkelijker cocaïne gebruiken. Dus dat de stap eigenlijk daardoor kleiner wordt. En door die misbruik kunnen paranoïde gedachten, angst en onrust ontstaan. Ja, en mensen kunnen er ook geïrriteerd van worden en zich eigenlijk heel onprettig gaan voelen. Als je Ritalin gebruikt kan je heel goed concentreren. Alleen het reproduceren van waar je je op concentreert blijkt heel erg tegen te vallen. En dat gaan we nu testen. Ik geef jou 10 woorden en in de day after video laat jij zien of je deze woorden nog kent. Ja. Eerste woord: brood, Amsterdam, klok, wolkenkrabber, poes, afwasmiddel, schoenveter, drol, spuiten en slikken, snelweg. Ik kan me heel goed concentreren, maar ik weet nou niet precies of mijn geheugen dan nog beter is. Maar we zullen het zien. Weet je het nu nog? Ja, Ja? Oké, goed zo. Nou, we zijn 1,5 uur verder en hoe voel je je nu? ik voel me niet meer per se heel euforisch. Ik voel me Nee. gewoon oké. Ik ben nog wel wakker. Ja. Nou, overdosering kunnen nare gevolgen hebben zoals spiertrekkingen, hartritmestoornis, braken, trillen en onrust. Ja, en als je het nou echt heel bond maakt, dan kan je er zelfs ook aan overlijden. Ja. Gebruik Ritalin niet bij hart- en vaatziektes en gebruik het ook zeker niet bij psychische problemen. Wil je nou nog meer tips over het gebruik van Ritalin? Kijk dan onze andere video. Daar zie je de do's en de don'ts. En jij heel veel succes ook bij de 10 woordjes die je moest onthouden. Yes! Dit was Drugslab voor deze week. Wil je nou dat wij een andere drug uitproberen? Laat het dan weten hieronder in de comment. En misschien proberen wij het wel voor jullie uit. En dan zien we jullie volgende keer weer terug. Hoi! Doei doei! You know the fucking concept. Ik had gisteren vet pijn in mijn kop, maar dat is gelukkig vandaag voorbij. Gisteren kon ik me op 1 ding heel goed focussen, maar kan ik nu de 10 woorden nog reproduceren? Dat is de vraag. Volgens mij was het Amsterdam, broodje, poes, natuurlijk een veter om de nek, afwasmiddel, klok, wolkenkrabber, drol, spuiten en slikken. De snelweg, 10 woorden. Oké, ik heb hier de antwoorden. Kun je het zien? Yes! Nou, zien jullie volgende keer weer. Doei!